Reeds enige jaren is men voor de haven van IJmuiden bezig grote stenen in zee te storten als een onderdeel van het werk tot verlenging van de havenpieren. De stenen kwamen per trein uit België en zeevaardige onderlossers werden ingeschakeld om ze op hun plaats te brengen. Uit de lucht ziet men duidelijk hoe die stenen bedden voor de pieren zich in zee aftekenen. Speciaal geconstrueerde diesel-elektrische dumpers rijden de stenen aan voor het gedeelte van de pieren dat boven water verschijnt. Zij kunnen een nuttige last van 20 ton vervoeren. De in grote bakken overgestorte steen wordt nu door de reusachtige kranen van de hefeilanden Ooievaar en Lepelaar opgenomen en met grote nauwkeurigheid naar de plaats gezwaaid waar de steen moet komen te liggen. Om de dam tegen golfaanvallen en stromingen te beschermen, wordt hij bekleed met een laag steenasfalt, die op dezelfde manier als de stenen wordt aangevoerd. Het is interessant om te weten dat het steenasfalt waarmee de kraanmachinisten hier werken, in een bij de pier gebouwde speciale fabriek gemaakt werd. Door het asfalt komt er samenhang tussen de stenen en kan de kracht van het water weinig meer uitrichten. Het materiaal voor de volgende fase wordt geleverd door de eveneens voor dit werk apart gebouwde betonmortelcentrale. Op de kruin van de dam zijn geprefabriceerde betonelementen geplaatst die volgestort worden met betonmortel dat, hard geworden, dienst doet als wegdek waarover het benodigde materiaal voor de verdere bouw per auto kan worden aangevoerd. Ten slotte komen er weer schepen aan te pas. Zeilossers, die onder meer zware betonblokken storten als een verdere bescherming van de teen van de dam. De zuidelijke pier is reeds geruime tijd klaar. Als binnenkort ook de noorderpier gereed is, zullen schepen tot 85.000 ton veilig in IJmuiden kunnen binnenlopen.